Ik wil in elk geval zeggen dat wij ontzettend blij zijn als verwanten en als cliënten en als begeleiding met het nieuwe complex hier in Zwaagwesteinde, in de Westereen. De naam Praathuis zou ook wel een mooie naam zijn voor dit complex, want er is wat afgepraat voordat het uiteindelijk hier eens een keer stond. En het is ons aller feestje vandaag, laat ik het maar even zo zeggen. We zitten in de zorg en zoals u waarschijnlijk weet, de middelen in de zorg zijn de afgelopen jaren er niet echt heel veel breder op geworden. Maar toch zijn er mogelijkheden om ook in eigen beheer te bouwen. En dat is niet het enige dat we dat in de Westereen doen. In Damwoude is een soortgelijk gebouw, wordt er gebouwd. Sterker nog, het is net gereed gekomen. En in januari verhuizen de cliënten daar naartoe. Slaapkamer, en hier heb je de douche hierachter. Nou, prachtig mooi douche. Ja, zeker, ook mooi ruim. Ja. En er zit een sensor in, dan gaat automatisch het licht uit. En dan een prachtige mooie woonkamer. Ook één met de voet. Het ziet er prachtig uit, Pieter. Ja, zeker, daar zorg ik voor. En waar we zo net naar buiten gingen, dat heb ik als uitzicht. En de voetbalwedstrijd kan ik gratis zien. De cliënten van Talent die wennen al heel de tijd op de Daniel Bosma-straat bij de Westereen. Nou, dat weer geen hoezen meer van de tijd. Dus dan weet ik wat ik wat druk zet om nijbouw te creëren. En naast de cliënten van de Daniel Bosma-straat gewoon organiseren dat er een aantal nieuwe cliënten hier komen. En dan ben je er nou hier onder sportloon aan 24 cliënten van Talent. Meestal mijn bijning. We moesten natuurlijk wel even wennen, maar ja, dat jet bij elke verhuizing. En nee, ze zijn heel tevreden. Ben je mooi, ja. Dus kan ergens, zit je lekker rustig op de stoel. Ja. Geen drukte meer. Een hele verbetering met zo eerst niet. Meestal, dat is eigenlijk sleepkamerhuis, een eigen douche. Dat is net meer gezamenlijk best. En volgens kinderen is het. Verrassend dichtbij. RTV